siang. Goedemiddag. Kami anak-anak Sondagschool Wij van de zonneschool kinderen. mau menyampaikan liturgi We willen een bepaalde liturgie uitvoeren yang berasal dari Yohanes 3 ayat 16. Haleluya. Puji Tuhan saudaraku sekalian. Prijs de Heer. Kita broeders kembali en lagi zusters. dalam ibadah live streaming We zijn weer terug bij de livestreaming pada dienst. hari Jumat ini. Omdat op deze vrijdagavond. Kita akan belajar dari firman Tuhan En wij willen iets weer uit Gods woord leren. dari surat Paulus kepada jemaat yang ada di Filipi. Van de brief van Paulus gericht aan de gemeente in Filippi. Mari kita mau berdoa terlebih dahulu. Kom, laten we eerst samen bidden. Kita minta Roh Kudus pimpin ibadah kita pada malam hari En ini. we vragen de Heilige Geest dat Hij ons mag leiden deze avond. Bapa, terima kasih. Vader, wij danken u. Kami mengucap syukur Tuhan We zeggen u dank, Heer, sebab Engkau baik, want u bent goed. selalu baik En steeds goed. dan teramat baik di dalam kehidupan. Zeer goed voor ons leven. Dan kalau kami boleh ada sampai pada saat ini En wij zijn er nog op deze dag, op dit moment. dengan tidak kurang satu apapun, En er geen enkel gebrek. ini semua karena Tuhan. Het is alleen vanwege u, Heer. Terima kasih Bapa. Wij danken u, Vader. Kami mau mulai ibadah Bible Study malam hari Wij ini. willen met de dienst beginnen op deze avond. Biar Roh Kudus Bijbelstudie. pimpin kami. Heilige Geest, leid ons allen. Umatmu yang juga mengikuti ibadah malam hari Uw ini. volk dat getuigen is van deze dienst. Tuhan memberkati Zegen hen kehidupan allen. mereka. Zegen hun Di mana leven. saja mereka berada, Waar ze ook mogen di rumah zijn. mereka masing-masing Tuhan memberkati. Ook in hun huis wilt u hen zegenen. Kami percaya Roh Kudus pimpin kami. We geloven dat de Heilige Geest ons allen leidt. Terima kasih. Wij danken u. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus. In de naam van onze Kami Heer sudah Jezus berdoa Christus sambil mengucap syukur. hebben we gebeden in dankzegging. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Amin. Amin. Goedenavond, lieve broeders en zusters. Wij willen met deze Bijbelstudie gaan beginnen. Maar voordat wij met de Bijbelstudie gaan beginnen, willen wij eerst een lied gaan zingen. En dat zegt: Jezus, wij verhogen u. En het doel waarom de Heer God ons allen heeft gemaakt en geschapen, is dat wij Hem mogen kennen in ons leven. Dat wij Hem mogen erkennen in ons leven als onze Heer en God. Hij heeft ons gemaakt met een doel. Dat wij in ons leven Hem willen aanbidden. Dat wij in ons leven Hem willen erkennen als onze Heer. Laten we dit lied samen zingen met heel ons hart. Alleen Jezus willen wij verhogen en niemand anders. Jezus, wij verhogen u. Wij erkennen u als Heer. U bent hier in ons midden. En onze lofprijs geeft u. Als wij aanbidden, bouwen u terug. Als wij aanbidden, bouw uw troon. Als wij aanbidden, bouw uw troon. Als wij aanbidden, bouw uw troon. Kom Heer Jezus en neem uw plaats. Laten we dit lied zingen. De Heer Jezus uitnodigen in ons leven. Jezus, wij verhogen u. Wij erkennen u als Heer. U bent hier in ons midden. En onze lofprijs geeft u.
Engkau duduk di atas tahta. U troont op de loszangen. Apabila umat memuji namamu Tuhan, Wanneer uw volk uw naam prijst. Engkau duduk di atas puji-pujian U umat. troont op de loszangen van uw Engkau volk. bertahta di atas puji-pujian umatmu U Tuhan. troont op de lofzangen van uw Oh, volk. terima Heer. kasih Tuhan Yesus. Wij danken u, Heer Jezus. Terima kasih buat malam hari ini. We danken u, Heer, voor deze avond. Biarlah Tuhan lewat kehidupan kami, En laat door ons leven, kami boleh membangun tahtamu Tuhan. dat wij in ons eigen leven Dalam een setiap troon willen pribadi bouwen. lepas pribadi En in anak-anakmu, ieders leven van uw kami kinderen bangun persoonlijk. tahta untuk Tuhan. Wij willen bouwen de troon Lewat voor u, puji-pujian Heer. kami, Door onze lofprijs. lewat persekutuan kami dengan Tuhan. Door onze gemeenschap met u, Kami Heer. percaya Tuhan, Wij geloven persekutuan kami dengan Tuhan tidak pernah sia-sia. dat onze gemeenschap met u, Heer, Terlebih nooit kami voor boleh niets is. memperoleh berkat-berkat yang besar. En dat wij ook een grote zegening daarvoor Berkat mogen rohani ontvangen. yang Tuhan sudah sediakan dalam setiap Geestelijke kehidupan zegeningen kami. die u klaarmaakt voor een Terima ieder. kasih Bapa, terima Wij kasih. danken u, Vader. Dalam nama Tuhan Yesus In de Kristus, naam van onze Heer Jezus kami siap Christus untuk mendengarkan zijn firman. wij bereid om naar uw woord te horen. Haleluya. Halleluja. Amin, amin, Amin. amin, amin, amin. Puji nama Tuhan, saudaraku Prijs de sekalian. naam van de Heer, broeders en zusters. Kita belajar lagi kebenaran firman Tuhan. Wij willen leren uit de waarheid van Gods woord. Mari saya mengajak saudara untuk membuka Alkitab. Kom, ik wil met u openslaan de Bijbel. Kita akan melanjutkan pelajaran firman Tuhan dari surat Paulus kepada jemaat yang ada di Filipi. En wij willen verder gaan met de Bijbelstudie van de brief van Paulus aan de kerk te Filippi gericht. Kali ini kita akan melihat dari surat Filipi 2. En deze keer willen we verder gaan met Filippenzen hoofdstuk 2. Filipi pasal yang kedua ayat 1 sampai ayat yang kelima. Filippenzen hoofdstuk 2 vers 1 tot en met vers 5. Saya berikan judul firman Tuhan malam hari En ik ini, geef als titel Gods woord deze avond. Persatuan di tengah perbedaan. Eenheid te midden van verscheidenheid. Persatuan di tengah-tengah Eenheid perbedaan. te midden van verscheidenheid of verschil. Jadi karena dalam Kristus ada nasihat, Indien of als er dan enig beroep op u gedaan mag worden in Christus. ada penghiburan kasih, Indien er enige bemoediging is van de liefde. ada persekutuan roh, Als er enige gemeenschap is des geestes. ada kasih mesra dan belas kasihan. Als er enige ontferming en barmhartigheid is. Karena itu sempurnakanlah sukacitaku dengan ini. Maak dan mijn blijdschap volkomen door dit. Hendaklah kamu sehati sepikir, Door eensgezind te zijn. In Indonesië is één van hart en één van gedachten. satu kasih, Één in liefde betoon. satu jiwa, Eén liefde betoon, één van ziel. satu tujuan, Één van doel. dengan tidak mencari kepentingan sendiri Eén in streven zonder zelfzucht of ijdel eerbejag. atau puji-pujian yang sia-sia. Zonder zelfzucht of ijdel eerbejag. Sebaliknya, Maar omgekeerd, hendaklah dengan rendah hati maar in nederigheid, ootmoedigheid, yang seorang menganggap yang lain lebih utama daripada dirinya sendiri. Luar biasa. achter de een de ander uitnemender, of een andere vertaling is belangrijker dan zichzelf. Janganlah tiap-tiap orang hanya memperhatikan kepentingannya sendiri, En een ieder lette niet slechts op zijn eigen belang, tetapi kepentingan orang lain juga. maar ieder lette ook op dat van anderen belang. Hendaklah kamu dalam hidupmu bersama Laat die gezindheid bij u zijn, menaruh pikiran dan perasaan yang terdapat juga dalam Kristus Yesus. laat die gezindheid of één van hart of één gedachte bij u zijn, welke ook in Christus Jezus was. Saudaraku, di dalam
Bacaan yang barusan saja kita baca, Broeders en zussen, in de versen die wij hebben gelezen, Paulus memberi nasihat kepada jemaat Tuhan geeft Paulus het advies aan de kerk van God untuk tetap bersatu dan merendahkan diri sama seperti Kristus merendahkan diri. om eensgezind te zijn en ook zichzelf te vernederen. Namun Zoals tidak Christus berhenti, heeft vernederd. namun tidak berhenti sampai di situ Maar saja. het stopt niet daarbij. Nasihat ini bahkan diteguhkan dengan pernyataan. En deze adviezen worden ook bevestigd door openbaring. Ya, kalau jemaat bersatu Als de kerk één is dan merendahkan diri sama seperti Kristus merendahkan en dirinya, zichzelf of haarzelf wilt vernederen zoals Christus zichzelf heeft vernederd, maka Bapa di sorga akan meninggikan jemaat Tuhan. dan zal de Vader in de hemel ook de kerk verhogen. Sama seperti Bapa meninggikan Kristus. Zoals ook de Vader Christus zijn Zoon heeft verhoogd. Nah, di dalam membangun jemaat di Filipi ini, En in het bouwen van de kerk in Filippi Rasul Paulus sangat memahami heeft apostel Paulus het goed begrepen eigenlijk. bahwa masing-masing pribadi daripada jemaat Dat elk lid of elke persoon in de kerk daar, memiliki latar belakang yang berbeda-beda. sowieso ieder heeft een eigen achtergrond of verschillende achtergronden. Jemaat yang satu memiliki latar belakang berbeda dengan jemaat yang lain dalam ene lid satu kumpulan. Heeft een ander achtergrond in vergelijking met een ander lid en ze zijn allemaal verenigd in de kerk. Itulah sebabnya Paulus perlu menekankan di sini En daarom is het nodig dat Paulus hier ook benadrukt heeft betapa pentingnya persatuan. hoe belangrijk die eenheid betekent. Ini yang ditekankan oleh Rasul Paulus kepada jemaat yang ada di Filipi. En dat heeft apostel Paulus ook benadrukt in de kerk in Filippi. Karena masing-masing jemaat memiliki latar belakang yang berbeda-beda. Want nogmaals, elk lid heeft een ander achtergrond of verschillend achtergrond. Sehingga Paulus menekankan betapa pentingnya persatuan. En daarom heeft Paulus ook hierbij benadrukt hoe belangrijk de eenheid moet zijn. Kenapa saudaraku penting persatuan itu? En waarom is die eenheid dan zo belangrijk? Karena di dalam perbedaan-perbedaan yang ada, Want juist met die verschillen die er zijn, itu sangat rawan adanya gesekan atau benturan. dan kan het ook, je kunt niet uitsluiten dat er ook wrijvingen kunnen ontstaan. Yang dapat menimbulkan keretakan dalam sebuah perkumpulan. En het kan ook breuk veroorzaken in een samenkomst of in de vereniging. Nah, biasanya saudaraku, En gewoonlijk, broers en zusters, kita dapat mengetahui ada 4 hal perbedaan kunnen wij zeer zeker wel 4 verschillende dingen vinden of ontdekken. yang dapat menimbulkan benturan atau gesekan dalam sebuah perkumpulan. Die oorzaken zijn dat er wrijvingen kunnen ontstaan in een vereniging of in een samenkomst. Nah, perbedaan yang pertama adalah perbedaan karakter. Het eerste verschil wat naar boven komt altijd is dat we allemaal verschillend van karakter zijn. Itu sudah pasti. Dat kun je niet vermijden. Dalam satu perkumpulan, dalam satu In jemaat, een samenkomst, wanneer wij samenkomen, ons verenigen, pasti ada yang namanya perbedaan. zeer zeker kun je dan die verschillen ook zien. Dan salah satunya adalah perbedaan karakter. En wat naar boven zal komen is juist dat karakter van ons. Nah, kalau perbedaan karakter ini, saudaraku, tidak betul-betul mau dipimpin oleh Roh Kudus, En als wij in ons karakter eigenlijk ook niet werkelijk met de Heilige Geest, door de Heilige Geest geleid willen worden, maka akan bisa muncul gesekan atau benturan. dan kunnen daarna ook zeer zeker ontstaan wrijvingen. Nah, of di dalam oneenigheden. Yakobus 4, En er staat iets geschreven in Jacobus hoofdstuk Yakobus 4 ayat Yakobus 1 hoofdstuk 4, sampai ayat yang kedua, vers 1 tot en met 2. di zegt sana ons iets. dikatakan kita melihat terjadi pertengkaran karena Daar kunnen wij perbedaan zien karakter. dat er oneenigheid is, twist
omdat er verschillende karakters bij betrokken zijn. Dari manakah datangnya sengketa dan pertengkaran di antara kamu? Waaruit komt bij u strijden en vechten voort? Bukankah datangnya dari hawa nafsumu yang saling berjuang di mana di dalam tubuhmu? Karakter itu di dalam kehidupan kita, Is saudara. het niet hieruit, uit uw hartstochten, die in uw leden zich ten strijde toerusten? En dat betekent, dat komt in ons, van binnen eigenlijk, het karakter dat een oorzaak kan maken. Kamu mengingini sesuatu, En gij begeert of gij verlangt iets, tetapi kamu tidak memperolehnya. maar gij hebt het niet ontvangen. Lalu gekregen. kamu membunuh, En wij kunnen ook, gij zijt moorddadig kamu iri hati, en jaloers. tetapi kamu tidak mencapai tujuanmu. Maar gij hebt daar niets mee verkregen in het doel. Lalu kamu bertengkar dan kamu berkelahi. En dan staat hier verder, gij vecht, gij strijdt, gij maakt ruzie. Kamu tidak memperoleh apa-apa karena kamu tidak berdoa. Gij hebt niets omdat gij niet bidt. Jadi kita lihat saudaraku, di dalam Dus kehidupan broers en jemaat mula-mula pun mengalami yang namanya perbedaan karakter. En zelfs ook in het leven van de eerste kerk, toen vroeger, maakten mensen ook mee wat heet karakterverschillen of karakterwrijvingen. Setiap orang memiliki karakter yang berbeda dengan orang lain. En elk persoon heeft een ander karakter. Dan kalau hal ini tidak dipimpin oleh Roh Kudus, En als we in ons karakter niet willen geleid worden door de Heilige Geest, maka itu akan menimbulkan benturan atau gesekan dalam satu perkumpulan. dan kan er daardoor wrijvingen ontstaan, oneenigheid of twist in een samenkomst. Nah, perbedaan yang kedua, En ook de tweede verschil onder ons perbedaan tingkat kerohanian. is dit ook, wat we kunnen zien, is het verschil van ons geestelijk niveau. Nah, di dalam satu jemaat En het is zo in een kerk, pasti memiliki perbedaan tingkat kerohanian antara jemaat yang satu dengan jemaat yang dan lain. kunnen wij dit misschien ook wel zien, dat de ene persoon een ander geestelijk niveau heeft in vergelijking met de andere persoon. Nah, ini juga sangat penting sekali peranan Roh Kudus dalam setiap kehidupan jemaat En Tuhan. daarom is ook zo belangrijk, nogmaals, de positie van de Heilige Geest in de kerk en te midden ook van Gods kinderen. Karena kalau tidak mau dipimpin oleh Roh Kudus, Want wanneer wij niet geleid willen worden door de maka Heilige Geest, perbedaan tingkat kerohanian itu bisa mengakibatkan benturan atau gesekan. dan saudara. kunnen ook de verschillende niveaus van ons geestelijk leven kunnen maken dat wij steeds twist of ruzie zoeken met Nah, elkaar. Keluaran 17 ayat 2 pernah terjadi di En sana. wij kunnen het ook lezen. Er staat ergens geschreven in Exodus. Keluaran 17 ayat 2 In Exodus 17 vers 2. dikatakan di sana, Daar wordt iets gezegd. jadi mulailah mereka itu bertengkar dengan Musa. En hier staat het volk begon met Mozes te twisten of ruzie te zoeken. Terjadi keributan, terjadi pertengkaran antara umat Israel dengan Musa, En saudara. er was ruzie ontstaan tussen het volk met Mozes. Kata mereka, berikanlah air kepada kami, supaya kami dapat minum. En ze zeiden tegen hem, geef ons water, zodat wij kunnen drinken. Tetapi Musa berkata kepada mereka, mengapa kamu bertengkar dengan aku? Maar Mozes zeide tot het volk, tot hen, wat twist gij met mij? Mengapa kamu mencobai Tuhan? En wat stelt gij de Heere op de proef? Kita melihat saudaraku, karena perbedaan sini ya. tingkat kerohanian antara umat Israel dengan Musa, Hier zien wij ook het verschil tussen het geestelijk niveau tussen Mozes en het volk van God. umat Israel tidak mengerti apa maksud dan rencana Tuhan di dalam kehidupan mereka. Tetapi Musa tahu apa maksud dan rencana Tuhan di dalam kehidupan umat Het volk van Israel. God begreep niet wat God voor doel had met hun. Maar Mozes begreep wel wat God met hen voor heeft en zijn doel met hen. Itulah sebabnya umat Israel marah sama Musa. En daarom het volk van God, het volk van Israël was boos op Mozes. Bahkan mereka mau bertengkar dengan Musa, En ze saudara. wilden ook ruzie zoeken.
Ze willen eigenlijk ruzie maken. Jadi kita lihat di sana ada perbedaan rohani pun bisa mengakibatkan benturan atau gesekan dalam sebuah En perkumpulan. zo kan het ook gebeuren en voorkomen dat wanneer geestelijke niveaus verschillen van elkaar, ja, dat er ook ruzie of twist kan ontstaan daardoor. Perbedaan status sosial, perbedaan budaya juga bisa mengakibatkan benturan. Maar het kan ook zo zijn, sociale status, wat voor status wij hebben. Of het kan ook zo zijn, wat voor culturele achtergrond wij hebben, onze cultuur. Perbedaan prinsip itu juga saudaraku. En wanneer we misschien ook niet dezelfde principes hebben, daar kan ook daardoor twist of ruzie ontstaan. Dalam kehidupan berumah tangga pun suami dan istri memiliki prinsip yang berbeda. Maar het kan ook zelfs in ons eigen gezin voorkomen dat de man en de vrouw niet dezelfde principes Kalau aanhangen. tidak dipimpin oleh Roh Kudus, itu akan menimbulkan benturan atau gesekan. En wanneer wij daarin ook niet willen geleid worden door de Heilige Geest, door die dingen kunnen ook wrijvingen of twist ontstaan. Nah, dari sini kita melihat pada dasarnya En van hieruit kunnen we weten, vanaf de basis of fundament, manusia memiliki berbagai macam perbedaan di dalam setiap aspek kehidupan mereka. is dat de mens zoveel verschillende achtergronden heeft en in alle aspecten van ons leven. Nah, karena begitu banyaknya perbedaan, saudaraku, En juist vanwege zoveel verschillen onder ons als ada mens, yang dapat dipersatukan, ada juga yang tidak dapat dipersatukan. er zijn dingen waar wij ook tot eenheid kunnen brengen, maar er zijn ook dingen wat wij niet tot eenheid kunnen brengen. Itulah sebabnya, En daarom, saudaraku, sebagai anak Tuhan, sebagai jemaat Tuhan, wij als Gods kerk, wij als Gods gemeente, Gods volk, saudara dan saya harus waspada. u en ik moeten daarin ook voorzichtig zijn. Maksudnya apa? Waakzaam zijn. En Jika wat is daar de kita- bedoeling van? Jika kita ada pada kondisi yang berbeda dengan orang lain, En zo zelfs wanneer wij zoveel verschillen van elkaar, de ene ten opzichte van de ander, maka yang harus kita ketahui adalah kita harus memiliki penguasaan diri. en dit is wat wij niet moeten vergeten, goed moeten beseffen, is dat wij onze zelfbeheersing daardoor niet moeten verliezen. Penguasaan diri itu penting. Zelfbeheersing is ook zo belangrijk. Ketika terjadi perbedaan, En wanneer dan de verschillen ook te zien zijn, er zijn, baik itu perbedaan karakter, zowel in ons karakters baik itu perbedaan prinsip, en ook in onze principes, perbedaan status sosial, en verschil ook van sociale status, perbedaan kerohanian, en ook zeer zeker geestelijke verschil in geestelijk niveau. yang diperlukan di dalam setiap kehidupan kita adalah penguasaan diri. En wat ook belangrijk daarbij is, wat we niet moeten vergeten of beseffen, is dat wij zelfbeheersing moeten hebben. Bukankah itu salah satu buah dari Roh Kudus, penguasaan diri? Is die zelfbeheersing ook niet één van de vrucht van de Heilige Geest? Sehingga kita tidak terpancing, saudaraku. Zodat wij niet door al die dingen eigenlijk misleid of verleid Ja. kunnen worden. Kita tidak langsung cepat bereaksi. Is dat wij niet meteen een reactie moeten geven of reageren. Dan yang lebih penting lagi, jangan memberi kesempatan kepada iblis. En wat nog belangrijk is, laten wij de duivel niet daardoor juist de gelegenheid of de tijd geven. Sehingga iblis mengambil alih dan mempermainkan kehidupan kita, Zodat saudara. daarna eigenlijk de duivel over alles controle zal hebben en hij met ons dan een speltje speelt. Karena Tuhan Yesus sudah memberitahukan terlebih dahulu kepada kita. Want de Heer Jezus heeft ons van tevoren ook al gezegd. Pencuri datang hanya untuk mencuri, membunuh, dan membinasakan. Itu pekerjaan Het daripada werk van de iblis. duivel, hij is als een dief en hij is gekomen om te stelen, te slachten en te vernietigen wat van ons is. Dan saya mau kasih tahu kepada saudara En ik wil dit laten weten, bahwa cara kerja iblis itu dari dulu sampai sekarang tetap sama. dat de manier van werken van de duivel van vroeger af aan tot nu toe nog steeds dezelfde is. Yaitu mau meniadakan, mau menghancurkan yang namanya kesatuan.
is dat hij wil verloren laten gaan of eigenlijk teniet doen wat heet de eenheid te vernietigen. Kesatuan itu iblis tahu betapa pentingnya, betapa hebatnya di dalam kesatuan. En de Saudara. duivel weet dit ook, dat door die eenheid, dat er een geweldige kracht van uitgaat. En dat is eigenlijk overheersend is. Kesatuan itu mendatangkan kekuatan, Want saudara. wanneer wij de eenheid hebben of dragen, dan zal daaruit een grote kracht van uitgaan. Itulah sebabnya Tuhan Yesus sudah berkata kepada En murid-muridnya, daarom de Heer Jezus heeft ook tot zijn discipelen gezegd: hendaklah kamu satu sama seperti aku satu dengan Bapa di wees surga. ééngezind, wees één van hart, zoals ik ook met de Vader één ben. Tuhan Yesus juga sudah berkata, setiap kerajaan yang terpecah-pecah pasti binasa. De Heer heeft ooit ook gezegd: het koninkrijk dat verdeeld is, dat zal zeker verloren gaan of verdwijnen. Setiap rumah tangga yang terpecah-pecah pasti tidak dapat En bertahan. zo geldt het ook voor elk gezin. Wanneer wij verdeeld zijn, dan zullen we ook nooit stand kunnen houden als gezin. Itulah sebabnya sebagai gereja Tuhan, En daarom als Godskerk, sebagai anak-anak Tuhan, als kinderen van God, saudara dan saya harus selalu waspada dan berjaga-jaga. u en ik moeten voorzichtig zijn, of wat meer zegt, waakzaam over zijn, dat wij die eenheid bewaren. Untuk tetap hidup di dalam kesatuan. En dat wij willen leven in eenheid met elkaar. Baik itu dalam keluarga kita, En dat geldt ook voor ons gezin. baik itu dalam hubungan suami En istri, dat geldt ook de relatie tussen man en vrouw. baik itu di dalam gereja, Maar dat geldt ook voor de kerk. harus dijaga kesatuan itu. Wij moeten overwaken de eenheid onder ons met Karena elkaar. kita tahu semua, Want wij weten dit di allemaal. dalam kesatuan Wanneer die eenheid is, ada kuasa Tuhan dinyatakan. eenheid maakt macht. Of Di eendracht maakt macht. dalam kesatuan En wanneer de eenheid is, ada mujizat Tuhan dinyatakan. gebeuren er wonderen van God in ons midden. Bahkan Tuhan Yesus juga berkata, En de Heer Jezus heeft dit ook gezegd. jika dua orang Wanneer slechts alleen maar twee mensen, sehati, één van hart, sehati artinya satu, saudara, eenparig van hart, satu eenheid, tujuan, eenheid vormen, satu perasaan, één van doel, satu pemikiran. één van gevoelens, één van Jika gedachten. dua orang sehati Wanneer zelfs alleen maar twee mensen eenparig zijn van minta hart, kepada Bapa di sorga, om iets van de Vader vragen, maka Bapa akan mendengar dan menjawab doa mereka. en de Vader zal hun gebed beantwoorden. Jadi saudara, dari sini kita bisa Dus melihat, van hieruit kunnen wij zien, broeders en walaupun zusters, kita ada perbedaan, alhoewel er onder ons steeds ook verschillen zijn, tetapi firman Allah mengajar kita maar Gods woord spoort ons aan. untuk tetap menjaga kesatuan. Leert ons allen om die eenheid te bewaren. Memang setiap manusia diciptakan oleh Tuhan dengan keunikan, saudara. Ja, wij moeten dit erkennen. Elke mens is uniek die door God is gemaakt. Tidak ada yang sama. De ene mens is nooit dezelfde gelijk als de andere mens. Tetapi justru di tengah-tengah perbedaan itu Tuhan menciptakan kesatuan. Maar juist te Halleluja. midden van al die verschillen zal God ons tot de eenheid brengen of maken. Itulah Halleluja. sebabnya saudaraku, En daarom, broeders en Rasul zusters, Paulus menulis surat kepada jemaat yang ada di Filipi, apostel Paulus heeft deze brief geschreven aan de kerk in Filippi. supaya jemaat di sana Zodat memiliki gemeente daar kesatuan hati, Eenheid van hart heeft. sehati sepikir, Een van gedachten. satu jiwa, Een van ziel. zelfs. satu tujuan, Een van doel. satu kasih. Een in liefde. Nah, bagaimana kita bisa memiliki kesatuan ini? En de grote vraag hierbij is dit. Hoe kunnen wij die eenheid hebben? Of hoe kunnen wij die eenheid bewaren? Bagaimana Hoe saudaraku? gaat dat, broeders en zusters? Sehingga di tengah-tengah perbedaan itu tetap dijaga kesatuan. Dat ondanks al die verschillen onder ons,
dat wij toch die eenheid bewaren of bewaken. Nah, saya mau mengajak saudara. En ik wil met u eigenlijk Biarlah firman Tuhan yang menjawab. laat Gods woord het antwoord zijn. Saya tidak akan lari kemana-mana. Ik zal niet ver daarvan wijken. Saya akan mengajak saudara untuk kembali kepada Alkitab. Want ik moet u ook steeds terugbrengen eigenlijk naar de Bijbel. Karena saya percaya Want ik geloof daarin. firman Tuhan adalah jawaban dalam setiap pergumulan kita. Dat Gods woord het antwoord is voor al onze strijd. Bagaimana supaya kesatuan itu tetap dijaga? De vraag is dit: hoe kunnen wij bewaken of bewaren de eenheid onder ons? Di dalam keluarga kita, Het geldt voor ons eigen gezin. di dalam gereja kita, Het geldt voor onze kerk. ya, di dalam perkumpulan-perkumpulan anak-anak Het Tuhan. geldt voor de samenkomsten waar de kinderen van God samenkomen of zich verenigen. Di mana ketika kita menyembah dan memuji Tuhan, Tuhan hadir di situ. Daar waar wij de Heer God aanbidden en dat God in het midden aanwezig is. Bagaimana caranya supaya kesatuan itu tetap terjaga? En wat is de manier dat wij die eenheid bewaken of bewaren? Jangan beri kesempatan kepada iblis. En nogmaals, geef geen enkele gelegenheid aan de duivel. Dalam Filipi 2 Wij willen lezen nogmaals Filippenzen 2. ayat 2 dan 3 Rasul Paulus berkata demikian. Heeft apostel Paulus gezegd in die brief. Karena itu sempurnakanlah sukacitaku dengan ini. En maak dan mijn blijdschap volkomen of compleet. Hendaklah kamu sehati sepikir. En dat u één van hart, één van gedachten bent. Dalam satu kasih, Nogmaals, één in liefde betoon. satu jiwa, Één van ziel. satu tujuan. Één van doel. Dengan tidak mencari kepentingan sendiri atau pujian yang sia-sia. Één in streven zonder zelfzucht of ijdel eer. Ini yang penting. Dat is belangrijk. Sebaliknya, Maar hendaklah dengan rendah hati. laat het Haleluya. ieder met nederigheid in hart. Rendah Met hati. nederigheid van hart. Yang seorang menganggap yang lain lebih utama daripada dirinya sendiri. Dat de mens eigenlijk de ander als belangrijker ziet of vindt dan zichzelf. Bagaimana kita dapat menjaga kesatuan itu tetap berada? En hoe kunnen wij dat die bewarende eenheid er steeds blijft? Ya, di sana dikatakan hendaklah dengan rendah hati. En hier wordt gesproken dat wij met een nederig hart. Hidup dalam kerendahan hati harus menjadi gaya hidup setiap anak-anak Tuhan. En nederigheid is eigenlijk een levensstijl of manier van leven. En dat moet zijn, dat geldt voor alle kind van God. Standarnya apa? Wat is onze standaard eigenlijk? Yesus. Jezus is onze Yesus standaard. adalah contoh. Jezus is het voorbeeld. Yesus adalah teladan yang paling baik En Jezus is het beste voorbeeld voor ons allen. bagi kehidupan kita Voor ons eigen leven. di dalam mempelajari hidup dalam kerendahan hati. En dat wij van hem moeten leren in ons eigen leven wat dat is. Nederigheid van hart. Jangan lihat manusia, saudaraku. En laten wij dan niet steeds op de ander letten. Jangan lihat pendeta. En hoeft u ook niet zien naar voorganger. Jangan lihat orang-orang yang rohani kelihatannya. Jangan. En u hoeft ook niet steeds uw aandacht te geven aan mensen Jangan. die voor uw ogen misschien zo geestelijk zijn. Itu bukan standar kita. Maar zelfs die mensen die u voor uw ogen heeft, betekent nog niet dat zij de standaard hebben voor ons. Yesus adalah standar hidup kita. Want Jezus moet het Pandang standaard worden Jezus. voor ons. Ziet op naar Jezus. Ya, belajar dari Yesus. Leert van Jezus zelf. Bagaimana caranya hidup dalam kerendahan hati. Wat die manier is om in nederigheid
te leven. Kita tahu selama hidupnya di dunia ini, En wij weten dit misschien, zolang hij leefde, onze Heer, Tuhan Yesus selalu berjalan dalam kerendahan hati. heeft de Heer hier op aarde in nederigheid geleefd. Taat kepada Bapa di sorga. En hij was ook gehoorzaam aan de Hemelse Vader. Oleh karena itu pelayanan Tuhan Yesus En daardoor is de bediening van onze Heer Jezus, membawa perubahan besar. heeft dat een grote verandering voortgebracht. Karena merendahkan hatinya dan taat kepada Bapa sampai mati. Omdat hij nederig van hart was en gehoorzaam was aan de Vader tot zijn dood. Di mana Yesus berada, di situ terjadi perubahan. Daar waar Jezus komt, daar waar Jezus is, daar gebeurde grote verandering daarna. Orang-orang bertobat, orang-orang diselamatkan. Mensen wilden zich bekeren. Mensen werden gered. Mujizat terjadi. En zoveel wonderen zijn verricht. Kesembuhan terjadi. Zoveel genezingen zijn verricht. Di mana Yesus ada. Daar waar Jezus was. Dan kita tahu sejak manusia jatuh di dalam dosa, We weten sinds de mens in zonde is gevallen. maka dunia ini sudah dikuasai oleh kesombongan. Zo is de wereld of de aarde beheerst door eigenlijk hoogmoed. Keangkuhan hidup. Op trots. Trots op je eigen leven. Tetapi Yesus datang ke dalam dunia ini. Maar Jezus was hier op aarde gekomen. Dia mengenakan jubah kerendahan hati. Hij heeft aangedaan de kleding eigenlijk van nederigheid. Untuk menaklukkan kesombongan. Om eigenlijk de hoogmoed, de trots bij ons, in ons te vernietigen. Untuk mengalahkan keangkuhan. Om eigenlijk te overwinnen die hoogmoed en trots van ons. Dan saya mau katakan pada malam hari En ik ini. wil dit zeggen tot u deze avond. Keangkuhan dan kesombongan dapat dikalahkan oleh kerendahan hati. Die Haleluya. hoogmoed of trots kunnen wij overwinnen door nederig van hart te willen zijn. Itulah sebabnya Tuhan Yesus berkata, En daarom de Heer Jezus heeft dit gezegd. belajarlah daripadaku. Leert Ya, van mij. lihat, Tuhan Yesus sendiri berkata, De belajarlah Heer heeft gezegd. daripadaku. Leert van mij. Karena aku ini lemah lembut dan rendah hati. Want ik ben zachtmoedig en nederig van hart. Standarnya Yesus. Onze standaard, Mau belajar rendah hati? Yesus. Lihat Yesus. willen wij leren nederig te worden, dan moeten wij zien naar Jezus. Belajar kepada Tuhan Yesus. Leert van onze Heer. Berdoa, minta pimpinan Roh Kudus supaya Roh Kudus memberikan pengetahuan, pengenalan rohani untuk kita dapat melihat, belajar dari pribadi Tuhan Yesus. Laten we leren, laten we bidden dat de Heilige Geest ons de inzicht geeft eigenlijk hoe wij moeten leren die nederigheid wat dat is van onze Heer Jezus. Jemaat Tuhan, De kerk van God. anak-anak Tuhan En dat is voor elk kind van God. harus hidup dalam kerendahan hati. Wij moeten bereid zijn eigenlijk in nederigheid van hart te willen Kalau leven. kita sudah mengerti tentang kerendahan hati, Als wij leren te begrijpen eigenlijk wat dat is, nederigheid van hart. maka tidak ada lagi yang namanya perpecahan. Dan zal er daardoor ook niet meer ruzies of Tidak ada twist lagi yang ontstaan. namanya benturan, saudara. Dan zullen ook niet steeds wrijvingen Kenapa? kunnen ontstaan. Karena di Waarom setiap niet? kehidupan kita, Want in ieder van ons, in ons eigen leven, Roh Kudus yang tinggal di dalam kehidupan is kita. dat de Heilige Geest in ons woont. Roh yang memberikan kerendahan hati di dalam De kehidupan. Heilige Geest die ons leert eigenlijk, die ons bijbrengt wat dat is nederigheid van hart te zijn. Saya mencatat ada seorang rohaniawan, Bill Gothard namanya. En ik kan hier voor mezelf iets schrijven eigenlijk hier. Bill Gothard. Bill Gothard, ook een geestelijke persoon. Dia mengatakan demikian. En hij heeft het volgende gezegd. Setiap pagi ia membiasakan diri untuk merendahkan dirinya
dalam doa kepada Tuhan. En elke morgen leert hij zichzelf, of Ja, leert Pak. hij zichzelf aan om in de ochtend God te zoeken in gebed. Dia mengakui kelemahannya, En hij erkende ook zijn eigen zwakheden. dia mengakui kekurangannya di hadapan En hij Tuhan. erkende ook zijn gebreken of tekortkomingen voor God. Setiap pagi, En het is elke morgen Bill Gothard, dia merendahkan diri di hadapan Tuhan. wilde Bill Gothard zichzelf vernederen door God eindelijk te zoeken. Nah, mengapa saudaraku? En waarom, broeders en Kenapa zusters? Bill Gothard mau melakukan itu? En waarom wilde Bill Gothard dat doen? Sebab dia berkata, Want hij zei, bila saya tidak merendahkan diri als ik mijzelf niet wil vernederen voor di God, hadapan Tuhan, niet voor God wilt vernederen, maka akan ada orang yang dengan sengaja merendahkan saya. dan zal er kunnen zijn dat iemand anders mij met opzet wil vernederen. Jadi daripada direndahkan oleh manusia, Dus- lebih baik merendahkan diri di hadapan Tuhan. Luar biasa Het ini is beter pengakuannya. jezelf te vernederen voor God, dan dat een mens, een andere persoon je met opzet wilt vernederen. Dat is anders. Ya, sebab Alkitab berkata, barang siapa meninggikan Want de diri Bijbel di zegt- hadapan Tuhan, Tuhan akan rendahkan. Wie zichzelf wilt verhogen voor Gods aangezicht, God zal hem of haar leren zich te vernederen. Tetapi barang siapa merendahkan dirinya di hadapan Tuhan, Tuhan akan tinggikan. Maar wie Haleluya. zichzelf wilt vernederen voor Gods aangezicht, God zelf ook zal hem juist verhogen. Jadi hal Haleluya. yang pertama saudaraku, Dat is de eerste zaak, broeders en zusters. kerendahan hati. En er geldt Di dit. mana ada Nederigheid. kerendahan hati, Daar waar nederigheid is, di situ ada kesatuan. daar zal er juist eenheid Di ontstaan. mana ada kesatuan, En daar waar de eenheid is ontstaan, di situ ada kekuatan. daar zal ook een kracht zijn. Yang kedua saudaraku, En het tweede punt, broeders Paulus en juga zusters. menulis di dalam Filipi 2 ayat yang keempat. Laten wij teruggaan, Filippenzen 2, vers 4. Supaya tetap ada kesatuan di dalam jemaat Tuhan. Zodat er steeds ook de eenheid in Gods kerk, Gods gemeente is. Janganlah tiap-tiap orang hanya memperhatikan kepentingannya sendiri. En dat is Memang wel firman Tuhan luar hardop biasa. duidelijk. Laat niet in ieder alleen maar op zijn eigen belangen letten. Janganlah tiap-tiap orang hanya memperhatikan kepentingannya sendiri, tetapi kepentingan orang lain juga. Dat we leren niet alleen maar op Waduh, onze eigen memang. belangen te letten, maar juist, staat hier, op de belangen van de ander, onze naaste, te letten. Ini firman Tuhan ini kalau bukan diwahyukan oleh Allah sendiri, En Gods woord, wanneer dat niet door God geopenbaard is aan de mens, tidak mungkin saudaraku onmogelijk kunnen wij Paulus dit soort bisa dingen weten. menulis surat ini. En dan kan ook Paulus deze brief Ini schrijven. kalau bukan Roh Kudus yang menggerakkan Paulus. Het is alleen gedreven door de Heilige Geest die hem heeft Bagaimana aangespoord. supaya terciptanya persatuan dan kesatuan. Hoe die eenheid kan ontstaan, of hoe die eenheid kan gebeuren. Jangan lagi kita hanya memperhatikan diri kita Zoals sendiri. hier staat, dat wij niet altijd, maar steeds op onze eigen belangen letten. Tetapi kepentingan orang lain juga. Artinya apa? Maar dat we leren zien op de belangen van de ander, van onze naasten te letten. Kita tidak boleh egois. En met een moderne woord zeggen wij, dan moeten wij niet Tidak steeds ada egoïstisch zijn. roh keegoisan itu di dalam setiap kehidupan Met andere anak-anak woorden, Tuhan. laat niet de geest van egoïsme aanwezig zijn in het leven van elk kind van God. Melainkan setiap kita harus memiliki hati yang berkemurahan. Maar zoals hier staat, dat wij allen mogen krijgen, mogen hebben een hart die bewogenheid of ontferming heeft. Ada Dat contoh heeft. yang paling tepat di En dalam er is firman Tuhan. Een mooi voorbeeld, een juist voorbeeld, ook in Gods woord. Yang Tuhan Yesus sampaikan
En wat de Heer Jezus ook heeft doorgegeven. kepada murid-muridnya saat itu, En dat was op dat moment aan zijn eigen discipelen. yaitu tentang perumpamaan tentang orang Samaria yang baik hati. En dat is de gelijkenis over die barmhartige, goede Samaritaan. Ini Tuhan Yesus ambil, saudaraku. De Heer Jezus heeft deze gelijkenis Contoh aangehaald. ini disampaikan kepada murid-muridnya, Dit is het voorbeeld geweest voor zijn discipelen. supaya murid-muridnya memiliki hati Zodat yang penuh berkemurahan zijn kepada orang eigen lain. discipelen een hart mag hebben, eigenlijk om bewogen te zijn of ontferming te tonen tegenover de naaste. Nah, kenapa orang Samaria, saudaraku? En de vraag blijft dan, waarom wordt hier gesproken over die Samaritaanse man? Sengaja Tuhan Yesus mengambil perumpamaan ini, dia ambil orang Samaria yang berbaik hati. En de Heer heeft juist aangehaald die Samaritaan die goed van hart was. Ya. Kenapa? Karena orang Waarom? Samaria itu tidak berteman dengan orang Yahudi pada Waarom in waktu die itu. tijd was dat de Samaritanen geen contact mochten hebben, of eigenlijk omgekeerd, dat de Israëlieten, de Joden, geen contact mochten hebben met de Samaritanen. Orang Yahudi benci dengan orang Samaria. Met andere woorden, ja, de Joden haten eigenlijk misschien de Samaritanen. Atau orang Yahudi menyebut orang Samaria itu masyarakat kelas 2, saudara. En zij zien misschien het Samaritaanse volk als een volk, maar tweede klasse volk. Tetapi justru Tuhan Yesus mengambil perumpamaan tentang orang Samaria yang berbaik Maar hati. juist de Heer Jezus heeft het voorbeeld aangehaald over die barmhartige, goede Samaritaan, goed van hart. Dan kita tahu ada orang yang turun dari Yerusalem ke Jericho. En we weten misschien de gelijkenis, daar was een persoon die de heuvel afging van Jeruzalem naar Lihat, Jericho. dari Yerusalem. Ini orang siapa? Ini orang Yahudi En die yang persoon- selalu beribadah di Yerusalem. Het spreekt ook over het Joodse volk eigenlijk, dat zij ook hun diensten steeds hadden in Jeruzalem. Karena orang Yahudi pada waktu itu kalau mau beribadah harus datang ke Yerusalem. Want voor het Joodse Bait Allah volk- di Yerusalem. Het Joodse volk geldt wanneer zij God willen dienen, dan moeten ze het in de tempel doen in Jeruzalem. Lalu setelah selesai beribadah, orang Yahudi ini pulang ke Jericho, turun saudaraku. En wanneer ze dan klaar waren met hun diensten, zo moesten zij weer de heuvel af. Tetapi di dalam perjalanan, Maar onderweg orang Yahudi ini dirampok, dipukul sampai setengah mati oleh penyamun-penyamun. werd die man eigenlijk beroofd en hij werd geslagen, bijna half dood eigenlijk, daar aan de kant van de weg gelaten. Setengah mati, ditinggalkan begitu saja. Hij werd saudara. beroofd en werd geslagen, half dood of bijna dood eigenlijk aan de Di kant van de dalam weg. keadaan seperti itu, tiba-tiba seorang En in imam zo'n lewat. situatie en onverwacht kwam dus daar een priester. Siapa voorbij. ini imam? Pemimpin Yahudi, pemimpin agama Yahudi. Een priester, er was iemand, een geestelijke leider van het Joodse volk. Ketika imam itu melihat orang yang setengah mati ini terpukul sampai setengah mati ini, dia lewat aja, saudaraku, En de- tidak menolong. Toen de priester zag die man die half dood lag daar aan de kant van de weg, hij liep hem gewoon voorbij. Lalu Niks. orang kedua lewat orang Lewi. En de tweede persoon kwam weer langs en dat was een leviet. Siapa itu Lewi? Lewi itu pelayan-pelayan di bait Allah, di bait suci. Wie is hij? Hij is een persoon die Gods tempel eigenlijk dient. Ketika orang Lewi ini melihat orang yang hancur habis-habisan di pinggir jalan setengah mati, dia tidak menolong. Dia lewat juga, En ook saudaraku. de leviet zag die man aan, half dood aan de kant van de weg. Maar hij wilde niks doen, hij wilde hem alleen maar voorbij lopen. Tetapi Maar ketika orang Samaria yang dibenci oleh orang Yahudi, toen die Samaritaan, iemand die ook door het Joodse volk gehaat is. masyarakat kelas 2, saudaraku. Tweede klasse van de maatschappij. Broeders en zusters. Ketika melihat orang yang
hancur-hancuran. En toen hij zag dat die persoon daar eigenlijk half dood lag aan de kant van de weg. Lukas 10 ayat yang ke-33 berkata, Wij kunnen dat ook samen lezen. En dat staat in Lucas hoofdstuk 10. ayat yang ke-33 dikatakan vers demikian. 33 staat er iets over geschreven. Lalu datangnya seorang Samaria En toch, daar kwam een Samaritaan yang sedang dalam perjalanan ke tempat itu. die op reis was. Dan ketika ia melihat orang itu, En toen hij die man zag, tergeraklah hatinya oleh belas kasihan. hij Haleluya. kwam in zijn nabijheid en toen hij hem zag, werd hij met ontferming bewogen. Dia tidak lagi hidup Haleluya. untuk pribadinya lagi, tetapi dia juga mau hidup untuk menolong orang yang dalam kesusahan En hij itu. wilde niet alleen maar steeds en altijd voor zichzelf leven, maar hij wilde iets doen en hij wilde de ander daarbij helpen. Ia pergi kepadanya lalu membalut luka-lukanya. En hij ging naar hem toe en verbond zijn wonden. Sesudah ia menyiraminya dengan minyak dan anggur. En hij goot er olie en wijn op. Kemudian ia menaikkan orang itu ke atas keledai tunggangannya. Bayangkan En hij saudaraku. zette hem op zijn eigen rijdier. Dia Kunt u angkat voorstellen? itu orang dan dia naikkan di atas keledainya. Lalu dia sendiri jalan, saudara. En hij zette hem op zijn eigen rijdier. Niet hijzelf, maar die ander. En hij bracht hem verder. Lalu membawanya ke tempat penginapan dan merawatnya. Hij bracht hem naar een herberg en verzorgde hem. Keesokan harinya ia menyerahkan 2 dinar kepada pemilik penginapan itu. En de volgende dag stelde hij de waard of de herbergier 2 schellingen ter hand. Katanya, rawatlah dia. En zei, verzorg hem. Dan jika kau belanjakan lebih dari ini, aku akan menggantikannya waktu aku kembali. En hij zei, verzorg hem en mocht gij meer kosten hebben, dan zal ik ze u vergoeden op mijn terugreis. Lalu Tuhan Yesus bertanya, siapakah di antara ketiga orang ini menurut pendapatmu adalah sesama manusia dari orang yang jatuh ke tangan penyamun itu? En de Heer vroeg aan hen, wie van deze 3 denkt u dat de naaste geweest is van de man die in handen van de rovers was gevallen? Jawab orang itu, orang yang telah menunjukkan belas kasihan kepadanya. En hij zeide, die hem barmhartigheid bewezen heeft. Dat is hij. Kata Yesus kepadanya, En Jezus zeide tot hem, pergilah, ga heen, perbuatlah demikian. doet u evenzo. Ini perintah daripada Tuhan Yesus. Dit is het gebod van onze Heer Jezus. Ya, jadi kita tidak lagi, roh keegoisan itu harus tidak boleh ada lagi dalam setiap kehidupan Met orang andere percaya. woorden, laat niet toe dat de geest van egoïsme steeds ons leven overheerst in ons leven als gelovigen. Kita harus memiliki hati yang penuh berbelas kasihan kepada orang En lain. wij moeten bereid zijn eigenlijk dat hart van bewogenheid of ontferming te hebben voor onze naasten. Berdoa untuk orang itu. En te willen bidden voor die ander. Berkati orang itu. En te willen zegenen de ander. Ini yang diajarkan oleh firman Tuhan, En saudara. dat is wat Gods woord ons allen leert. Ini adalah contoh yang luar biasa. Dit is pas een goed voorbeeld voor ons. Yang harus dimiliki oleh setiap anak-anak Een Tuhan. geweldig voorbeeld wat wij als Godskinderen dat ook moeten hebben. Memperhatikan kepentingan orang lain juga. Zoals er staat, te letten op de belangen van onze naasten. Di van de tengah-tengah dunia yang penuh dengan keegoisan anderen. Want ini, we leven in een egoïstische wereld. justru Tuhan mengajar berbeda, saudara. Maar juist onze Heer leert ons daarbij anders te zijn. Dan saya percaya, En ik geloof kalau daarin. kita belajar daripada firman Maar Tuhan, wanneer wij willen leren uit Gods di woord, dalam setiap kehidupan kita sehari-hari, in ons saudara, eigen leven, eigen dagelijks leven, maka kita dapat menjaga yang namanya kesatuan itu. dan zullen wij daardoor juist ook
die eenheid onder ons bewaken of bewaren. Dan yang terakhir, Paulus En als juga laatste, berkata, Paulus zegt hierover, bagaimana supaya kesatuan itu tetap terjaga? hoe kunnen wij over die eenheid waken of bewaren? Ayat yang kelima dalam Filipi pasal 2 dikatakan En er demikian. staat iets over geschreven in hoofdstuk 2 vers 5. Hendaklah kamu dalam hidupmu bersama Laat in uw leven tezamen menaruh pikiran dan perasaan yang terdapat juga dalam Kristus Yesus. laat in ons leven samen de gezindheid zijn in ons hart, in onze gedachten, zoals van Jezus zijn. Menaruh pikiran dan perasaan En ook in onze harten en onze gevoelens yang hetzelfde zijn. terdapat juga dalam Kristus Yesus. Die ook te vinden zijn in Christus Jezus. Artinya apa? Wat betekent Pikiran dat? dan perasaan kita itu harus sama. En wij moeten eigenlijk worden eenheid. En dat is eenheid in onze hart, eenheid in onze gevoelens. Dengan pikiran dan perasaan Kristus. En in onze gedachten dezelfde zoals van Christus. Bagaimana hal itu terjadi? En hoe zal dat tot stand komen? Apakah itu mungkin? Sangat mungkin, En saudaraku. we vragen bij onszelf af, ja, is dat wel mogelijk? Ja, zeer zeker. is dat Walaupun mogelijk. kita ada hidup di tengah-tengah perbedaan. Alhoewel wij verschillen van elkaar. Tetapi di dalam Yesus, Wij zijn verschillend van elkaar, maar in Jezus. pikiran dan perasaan kita dituntun oleh Roh Kudus. In Jezus zijn onze gedachten en onze gevoelens ook geleid door Jezus. Untuk Christus. memiliki pikiran dan perasaan yang sama seperti Kristus. En dezelfde harten en dezelfde gedachten en dezelfde gevoelens hebben als Christus Jezus. Nah, saya melihat juga, saudaraku, hal ini terjadi. En ik kan hier ook zien, dit gebeurde ook. Saudara masih ingat di dalam Injil Markus, Als wij dan bijvoorbeeld denken aan het evangelie van Markus. ada 4 orang Daar waren daar 4 mensen. yang mengusung orang lumpuh, 4 mannen die verlamde man gingen dragen. lalu dibawanya kepada Yesus. En zij hebben hen tot Jezus gebracht. Ini 4 orang yang berbeda, saudara. Dit zijn 4 verschillende mensen. Tetapi personen. mereka punya satu tujuan. Mereka Maar ze punya hadden satu één doel, hati. één hart, Mereka punya satu perasaan één van gevoelens. yang mereka bawa sehingga mereka dapat bawa orang lumpuh ini kepada Yesus. En dat zij in staat konden zijn om eigenlijk deze verlamde persoon tot Jezus brengen. Dan kita tahu ketika mereka membawanya, rumah itu penuh dengan orang. En wij weten dit wel. Toen zij hem meebrachten, was het huis vol met mensen. Waduh, mereka nggak bisa masuk, saudaraku. En zij konden dus eigenlijk niet met hem meer binnenkomen. Tetapi mereka tidak putus asa. Maar ze willen het niet opgeven. Ini yang saya katakan, di mana ada kesatuan, Dit is wat ik wil di zeggen. situ ada kekuatan. Daar waar eenheid, Heer. Eenheid maakt macht of geeft macht. Di mana ada Daar is kesatuan, saudaraku, Daar waar eenheid is. tidak ada yang namanya jalan buntu, tidak ada. En er bestaat dan niet meer een doodlopende weg. Tidak ada yang namanya gagal, tidak ada. En er saudara. bestaat niet meer in ons leven mislukking. Ya. Mereka berusaha membawa orang lumpuh ini naik ke atap rumah, dinaikkan ke atap En rumah. deze 4 mensen hebben met alle moeite eigenlijk genomen Bayangkan. om deze verlamde man toch naar het dak te brengen. Ini dengan susah payah, saudaraku. Met zoveel mensen onder hen. En dat is wel erg moeilijk. Kalau keempat orang ini tidak sehati, En dit bedoelen wij. Als deze 4 mensen niet één van hart waren. tidak mungkin bisa bawa ini orang lumpuh ini naik ke atap rumah. Onmogelijk kunnen zij te midden van zoveel mensen nog deze verlamde man er tussendoor nog naar boven brengen naar het dak. Bahkan belum selesai sampai di sana, Maar mereka het was nog niet membongkar voorbij. atap rumah itu, saudara. Het was nog niet voorbij, broeders en zusters, want ze moesten letterlijk het dak openbreken. Mereka bongkar itu atap rumah. En ze moesten het dak openmaken. Lalu menurunkan orang lumpuh ini tepat
tepat di depan Yesus. En dan uiteindelijk konden zij dan die verlamde man laten zakken eigenlijk en voor Jezus gezicht. Dan hal yang menakjubkan saya, En wat mij eigenlijk heeft tot schrikken heeft gebracht. ketika Tuhan Yesus melihat orang lumpuh ini diturunkan dari atap, En saudara. wat mij doet verwonderen, toen Jezus zag dat deze verlamde man eigenlijk naar beneden werd gehaald of gelaten. Perhatian Yesus bukan pada orang lumpuh ini. De aandacht van de Heer Jezus was niet meteen op die verlamde man gericht. Tidak. Eigenlijk helemaal niet. Perhatian Yesus tertuju kepada 4 orang yang ada di atap itu yang menurunkan orang lumpuh ini. Helemaal niet. Maar de aandacht van de Heer Jezus was eerst gericht op die 4 vrienden, 4 mensen die hem hebben geholpen. Alkitab berkata, En de Bijbel zegt, ketika Yesus melihat iman mereka, bukan iman orang lumpuh ini, iman mereka. de Bijbel zegt, toen Jezus het geloof zag van deze 4 mensen, van deze 4 personen, hun geloof, Iman yang sehati, en het geloof dat één van hart iman was. yang sepikir, Het geloof dat één van gedachten iman was. yang satu Het geloof tujuan, dat één van doel. iman yang seperasaan. Het geloof dat één van gevoelens Itu was. dilihat oleh Tuhan Yesus. Dat heeft de Heer Jezus juist gezien. Dan Tuhan Yesus tergerak untuk menyembuhkan orang lumpuh. En daardoor werd het hart van Heer Jezus bewogen om deze verlamde man te helpen. Jadi kita lihat saudaraku, Dus van hieruit zien wij, broers en zusters, kesatuan itu wat eenheid tot stand kan brengen. itu mendatangkan kuasa yang luar biasa. Eendracht maakt macht. Eenheid geeft macht. Menaruh pikiran dan perasaan yang terdapat dalam Kristus Yesus. Maar dan moeten wij dezelfde gedachten, dezelfde gevoelens hebben zoals van Christus Jezus. Wah, kalau jemaat Tuhan, anak-anak Tuhan En dit is het, wanneer Gods kinderen, Gods kerk of gemeente menaruh pikiran dan perasaan yang ada dezelfde dalam hart, Kristus Yesus. dezelfde gevoelens hebben Saya als percaya, Christus Jezus. saudaraku, Ik geloof daarin, broeders en setiap zusters, hidup saudara dat elk leven van u, dapat dipakai oleh Tuhan dat God zal gebruiken untuk menjadi berkat bagi orang om lain. tot zegen te worden voor andere mensen. Setiap hidup saudara yang menyaksikan dan mendengarkan Elk firman leven, Allah ini, elke persoon die getuigen is van kalau deze engkau dienst. memiliki pikiran dan perasaan yang sama seperti Kristus Als Yesus, wij dezelfde hart of dezelfde gevoelens en dezelfde gedachten hebben als Christus Jezus, melalui hidupmu en dat juist door uw Tuhan leven bisa menyelamatkan orang lain. de Heer anderen zal redden. Melalui hidupmu Juist door uw leven Tuhan bisa memberkati orang de lain. Heer zegenen zal de leven van Melalui anderen. hidup saudara, Door uw leven, broeders en nama zusters, Tuhan dipermuliakan. juist de naam van de Heer wordt verheerlijkt. Jadi inilah firman Tuhan, surat Paulus kepada jemaat yang ada di Dit Filipi. is Gods woord, de brief van Paulus gericht aan de kerk in Tetap Filippi. menjaga kesatuan Bewaar of bewaak de eenheid onder ons. di tengah-tengah perbedaan. Te midden van verscheidenheid of verschil onder ons. Tuhan Yesus memberkati. De Heer Jezus zegen u allen. Mari kita berdoa. Kom, laten wij bidden. Bapak, terima kasih. Vader, wij danken Kami u. mengucap syukur malam hari Wij ini. danken u ook voor deze Kami avond. sudah belajar dari kebenaran firman We hebben iets geleerd van de waarheid van uw woord. tentang surat Paulus kepada jemaat yang Over ada di Filipi. De brief van Paulus gericht aan de kerk in Filippi. Supaya umat Tuhan Zodat Gods volk memiliki kesatuan. de eenheid heeft. Walaupun kami berbeda-beda. Alhoewel wij allemaal verschillen, de ene ten opzichte van de ander. Karena kami percaya Maar wij geloven. di tengah-tengah kesatuan En in de eenheid, te midden van verscheidenheid, is er ada eenheid. berkat Tuhan. En daar zal ook een zegen zijn. Ada mujizat Tuhan. Daar zullen ook wonderen Ada ontstaan. pertolongan Tuhan. Daar zal uw hulp gezonden Dan worden. ada kuasa Tuhan dinyatakan. En dat uw kracht wordt getoond, Terima geopenbaard. kasih Bapa. Wij danken u, Vader. Tanamkan firman-Mu
plant uw woord di dalam setiap kehidupan kami in semua. ieders leven. Memberkati anak-anakmu, Zegen al uw memberkati kinderen. umatmu, Zegen uw volk. perlindunganmu dinyatakan En dat steeds uw di dalam bescherming wordt setiap getoond kehidupan kami Tuhan. in ieders leven van Di ons. mana saja kami berada, Waar wij ook mogen zijn. kemana saja kami pergi, Waar wij ook naartoe mogen kami gaan. tetap membawa spirit, roh kesatuan itu. En dat wij de spirit, de geest van eenheid met ons meebrengen. Sehingga kami boleh menjadi berkat bagi banyak orang. Zodat wij daarna tot zegen mogen worden voor vele andere mensen. Terima kasih Tuhan Yesus. Wij danken u, Heer Jezus. Saudaraku, Broeders en zusters, terimalah berkat dari Allah Bapa, ontvang de zegen van de Hemelse cinta Vader kasih daripada Tuhan Yesus en de Kristus, liefde van onze Heer Jezus. dan persekutuan Allah Roh Een Kudus gemeenschap door zijn Heilige Geest. menyertai hidup saudara dan Die is saya. met u en mijn leven. Mulai hari ini, Vanaf deze dag besok, en morgen. bahkan sampai Maranatha tot Tuhan Yesus datang Maranatha, kembali. de Heer Jezus terug. Dalam nama Tuhan Yesus In de Kristus, naam van onze Heer Jezus kami Christus sudah berdoa. hebben wij gebeden. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Tuhan Amen. Yesus memberkati. De Heer Jezus zegent u allen. Haleluya. 26. Iedereen even naar buiten zitten. Nou, 26. Normaal als in de kerk is ook wel 26. Ja, professor. Ja,